Dann habe ich noch einen mitgebracht. Gut frühere Tiet, betrifft auch jetzt die Vorbereitungszeit für Ostern. Der Tagwerk war für sehr viele Jahre in Gauweg van het ganze Jahr. De mensen sneden hun de haren misschien maar 5 Mal in het jaar. Nu, die deden doen nog vasten. In der tijd war dat nog sehr streng. En voor zichzelf, de werkmasten, die worden nu nog vetter en langer. En grün Donnerstag in der tijd, de klokken vlogen dan zo weit. Zo de Kinder in de droom, de klokken vlogen dan naar Rom. 2 dagen würde man geen klokken. Die waren ja naar Rom vertrokken. Morgen komen ze weer, brachten voor de Kinder eier. Met klipklap trof de jongens dan en klapperde zo'n sterk het kan. De lui, die wisten dan bescheid dat naar de kerk in jeder gaat. De kuster kwam dan het pelmke met het pelmke, hij zingende dan hoes en lui. Beide ook nog een klein zelmke, kreeg dafür eier dan erbij. In de gaard wordt dan volgedaan de weg die schien niet om te gaan. In de weg wordt ook niet gevriend. Zo was dat in de oude tijd. Wenn de Karweg was voorbij, leefde op dan alle lui. Iedereen kreeg dan weer moed. Het vroeger zoot hem in het bloed. Wenn dan de paasklokken loefden en de zwemske knesterboden, aan de zeelder trok de kuster, me vuur, het wordt het kuster.